tekst met een ramming in een andere kleur. Bestand, nieuw. Dit formaat is goed, oké. Selecteer een tekst. Sans bold, grootte 100. Klik hier, dus het begin van de tekst. Maak een test. Sluiten. Achtergrond. Hier zo verwijderen. Dupliceer deze laag. Gedupliceerd. Selecteer deze laag. Kies een kleur. Pak rood. Oké. Rood staat op de voorgrondkleur. Vervolgens ga ik naar laag. Transparantie. Alpha naar selectie. Ik krijg hier een selectie te staan. Ik ga de selectie uitdijen. Ik pak 4, kan ook 3 zijn. Oké. Let even hierop. Hier gaat hij net over de rand heen. Dat wil zeggen, als die een rood gaat maken, dan zal dit stukje er buiten vallen. Dus het kader is te klein. Daarvoor moet je naar laag. Laag naar afbeeldingsgrootte. Het gaat weliswaar een kader om, maar het geblokte kader is nu verdwenen. Dit staat op rood. Ik neem Ctrl comma. En ik selecteer niets. Vervolgens kan ik hier een willekeurig andere selectie pakken en je ziet de zaak is afgelopen.